Goedenavond, dames en heren. Van harte welkom hier in de boel, waar we dadelijk de première hebben van de revue van Oud-Geleen. Met de titel Het kunt groot. Maar het kunt groot is eigenlijk een antwoord op een vraag van kunt het wel groot? Nou, 2 jaar geleden, na het succes van de vorige revue, waar we ontzettend veel complimenten voor kregen, ging de lat natuurlijk erg hoog en vuurde ook een beetje de druk op. Nou, de laatste maanden hebben we best wel veel stress gehad. En er is hard gewerkt, uiteindelijk zien we er met z'n allen uitgekomen en met een resultaat gekomen zoals de revue die je dadelijk gaat zien. Ik hoop echt dat je dadelijk op het einde zult zeggen, ja, het is toch goed gekomen. De rest heb ik nog ook een hele fijne en gezellige avond toe te wensen. En dan vraag ik nu aan het revueorkest om het startschot te geven. Vanavond de première, gefeliciteerd alvast vooraf. Dankjewel. Waren het een zware klus? Soms wel, soms niet, maar voor het bedrijf wat je gerepeteerd, dus ik ga ervan uit dat het nu, maar daar ben ik ook heel erg van overtuigd, het kunt goed. Was de groep moeilijk om mee te werken? Nee, ze zijn allemaal even leuk en even aardig. En, maar soms dan, ja, dit is hun hobby en ja, ze lachen. Ze zijn niet altijd even serieus. Maar dat duurt er ook bij. En ik hoop dadelijk, als ze dan moeten zien, ja, hopen, dat weet ik wel zeker, dan zien ze er. Kan je eens wat vertellen over het verhaal? Ja, het speelt zich af op een plintje. Die willen gaan organiseren, maar ze weten niet wat. Dat is een rode draad door het hele avond door het stuk. En, maar aan het eind van het verhaal hebben ze dan toch ontdekt wat ze willen gaan doen. En dan is het feest en dan komt het allemaal goed. Wie lang zit je al regisseuse? Ik denk rond de 25 jaar, want mijn allereerste regieklus was hij in Geleen. We gaan het vanavond zien. Alvast heel veel succes en toi, toi, toi. Ja, dankjewel. Je hebt de goede woord. Hè? Toi, toi, toi. Dat is wat ze zeggen moest. Vanavond de première, de kriebels. Ja, natuurlijk. De zenuwen gieren altijd door de geer als ze het op moest van tevoren. Vlak van tevoren is het altijd. Maar als ze eenmaal op de bühne bent, dan is dat ook weer direct van de gaven. We zitten al een tijdje in te repeteren. Wat waren het spannendste? Ja, eigenlijk als ze de eerste keer op moest in een try-out en als ze weer op de bühne moest gaan staan. Maar de geur van de bühne hielp ik ook weer om even door de heer te komen. Dus dat is toch wel fijn. Mag ik de rol weten die je vanavond gaat vertolken? Ik speel een oude mens die eigenlijk kunt helpen en eigenlijk uiteindelijk niks deed. Dus ik ben heel lui van aard en van karakter ook. Dat speel ik vanavond. Het is een leuke rol met een heel leuk liedje op het einde. Dat gespeeld gaat, dus in het eigen is dat niet zo. Ik ben ook zo, maar dat ziet geen, dat weet je. Dag Kenja. Dag, hallo. Wat een rotzooi zeg. Nou, zullen we dan maar eens gaan beginnen? Ik wil even moeten rusten van de trap. Begint al met zijn. Begin stuk met de kast. Dan zet hem al maar niet je bedvallen heen. Dat zijn nog momenten, dan niks er even heen. Heel veel zo van te vieren, die meubels allebei. Het leven is eigenlijk niet zo slecht. Dan kunnen we onszelf verzorgen. Want anders kunnen als je beurtjes Ik speel Jean. Ik ben een hoesvader van een aantal kinderen, 2 dochters, 2 jongskes. En ik kom met mijn vrouw en 3 van de kinderen komen in een nieuwe woning wonen. En daar gaat het eigenlijk over dat stukje. Ik wil niet te veel natuurlijk laten blijken. Ik wil er niet te veel weggeven. Nou, en ik hoop natuurlijk om te kijken, want het is gewoon een leuke revue. En voor heb ik gisteren een hele leuke try-out gehad. Dus ja, het is wie je zag, ik kijk er dus echt geen goed naar wat dadelijk gaat gebeuren. Het kriebelt. Het kriebelt behoorlijk. Ik dacht dat veren een gommend puurtje plaatje worden, maar dat was de keuken hier. Een riekensoes. En dan in zijn garage te bieden. Wat met een garage? Ze hebben toch al die wagens in beslag genomen. Ja, en dan riep wie dat zou gaan niet gaan. Wat ik glaube, wir bekommen mal eine große Solda für meine Platschs. Die kan ze toch in de moes opzetten. Er was zo'n geliefde doet gevonden door, hè?
Vind je het spannend vanavond? Ja, Hoe lang heb je geoefend? dat weet ik niet. En wat voor rol speelt ze vanavond? Naar bed en Ibiza. En wat vind je het allerleukste om te doen? Ibiza. En waarom? Omdat we dan allemaal mee doen. Dat is leuker dan alleen. Ja, En wie jouw best als ik vragen mag? zus. En dan al meedoen in de revue, dat is wel heel speciaal hè? Ja. Schrecklich. Nee, dat pontje, het kram allemaal. Daar komt nog aan, let op. Dat heeft het gesnapt, dat durf ik dik op een brief. Hey! Suze? We gaan naar pizza! Vanavond de première, spannend. Heel spannend, ja, echt heel spannend. Hoe lang blijf je er al naartoe? Ja, we zijn er toch al van september mee bezig en dan begint dat wel. En ja, de laatste loodjes, hè, dat is dan toch op het laatste, er moet nog dit en er moet nog dat en er moet nog zus. En, maar dat komt goed. En wat voor een rol speelt je hier vanavond? Ik speel een vrouw van een man die net met pensioen is. En we hebben samen een cursus gedaan wat te doen als de man in huis komt. En ja, de vrouw is gewoon gewend om haar eigen ding te doen. En net hier in zijn vent in huis zitten. En dat loopt allemaal niet zo lekker. Maar uiteindelijk komt dat ook weer goed. Wie zit het met de koffie? Ja, we dachten dat dit vanzelf in die tas komt. Dan zullen ze even moeten doen. Ja, maar eens je handjes wapperen. Moet ik dat doen? Ja, waarom niet? Dat doen. Alles komt goed. Wie speciaal is het eigenlijk, de revue in Oud-Geleen? Nou ja, we doen dat eigenlijk al zoveel jaar. En ja, dit is van die eigen dorp, de mensen met die eigen lu. De leert ook weer heel veel andere lu kennen en het is, ja, dat is zo leuk. Er komen altijd weer nieuwe bij en dan heb ik contacten met. En deze revue is heel speciaal, want dat deed mijn man met, mijn zoon met, de kleinzoon met en de kleindochter met. Het is, ja, dat is wel heel leuk om dat over te geven. Zo. Ja. Dat is de eerste keer dat de familie meedeed van u? Nee, we doen het al een aantal jaren, maar die klein die deed dan nu echt voor de eerste keer met. En die is er ook wel helemaal vol van. Dat is echt chic om te zien, ja. Ik heb haar net kort geïnterviewd, zij heeft er zin in en Geer heel veel succes vandaag. Fijn, dankjewel. Nu loopt het